Het is 1225 en Nederland bestaat nog net. In plaats daarvan is Nederland verdeeld tussen Lietsere stichten en graafschappen. Maar één uitzondering: Friesland. Ondanks dat geheel Nederland destijds deel was van het Heilige Roomse Rijk, voer Friesland een speciale hoeveelheid autonomie. Hier is History with Hilbert die dat uitleidt. Friesland wie in de Iere middeleeuwen onafhankelijk. Maar in de rin van de 8e eeuw waard ze door het Frankische Rijk, letter het Heilige Roomse Rijk, annexeren. Oorzaak in orenpatten van het keizerrijk kwamen daarna graven in Friesland ween, maar heersten ze van boet na. Dat laat het aan een unieke situatie, dat er geen feodaal systeem heeft ontwikkeld kon. In zo'n systeem waard het land door de koning onder eeuwige jong, dat dan bewerken waard door een onderlaag die ten ruil van bescherming een part van de rispingen en vaak nog oortjensten onderlien heerplichtig wienen. De Friezen wienen alleen trouw aan de keizer, maar net onder konings, graven en bisschoppen van de omliggende landen. Vaak bezochten die vorsten van oer de grenzen haar heerschappij oer de Friezen uit te breiden. En lieke vaak vochten de Friezen om haar unieke rechten te behouden. Dat hoefde ze geen tribuut als belasting te betalen. Boven dat regelde ze haar eigen zaken op het thing. De grote geerkomsten, dat het recht sprutsen waard en orde rechtszaken behandelen waren.